Sjaki, dat is een belachelijk idee. Je moet die mensen toch een kans geven. Een kans geven, het zijn criminelen. Kijk eens naar het dossier. Ze hebben toch nooit een kans gekregen? Wat vindt de reclassering daarvan? Dus wij vinden dat ze een duidelijke plek moeten krijgen in deze gemeenschap. Sjaki, jij moet dat regelen. Oké. Heren, we moeten tot een besluit komen. Het is bijna lunchtijd. Mini, wat vind jij daarvan? Ik vind dat we hun een kans moeten geven. En geef hun die villa. Asociale. Je zult ze pakken. Kom. Hé, wat is dit? Asociale. Hé, teruggeven die pet! Jullie horen hier niet. Jullie zijn asocialen. Had je wat? En nu op zo, Dimitri! Goedemiddag, bent u mevrouw Flodder? Wat is er nou weer gebeurd? Hij is in het water gevallen. Toet, zet hem maar in de zon, dan kan hij drogen. Johnny, wanneer krijgen wij een nieuwe wagen? Als we de 100.000 winnen. Iedereen rijdt die gekke wagens, alleen wij rijden zo'n oude bak. Ja, soms moet het zo zijn, Kees. Die buurman hier langs heeft een autobedrijf, wist je dat? Wie? Die van die cabrio. Ja, die. Wil je die soms om mijn auto gaan vragen? Ja, misschien doe ik dat wel.
Dat is mijn lievelingskonijn. We hadden er eerst veel meer, maar die heeft mijn vader weggedaan en vond dat die stonk. Mijn vader zit er in de raad van bestuur van een bank. Waar zit jouw vader? Mijn vader zit ook ergens. Oh, nou, ik moet naar violes. Doei. Doei. Hallo. Goedemiddag. Ik zag je aankomen rijden. Ik dacht, ik kom eens even kennis maken. Ik ben nieuw hier. Oh, dat is erg aardig van u. Hoe heet je eigenlijk? Ik ben Kees, net als mijn broer. Dat lijkt dan ons helemaal niet op je broer. Mooie bloemen. Zijn die voor uw vrouw? Ja. Ruiken erg lekker. Wat een mooie wagen. Het is een CRX 56 1300 met injectie. Met injectie? Dat is een motor die de benzine onder hoge druk inspuit. Oh, hoe weet u dat allemaal? Nou, ik werk in de autobranche. Oh. Oh, buurman, wat doet u nu? Ik wil je. Je wint me zo op. Ik wil je. Goedemiddag, heren. Waarmee kan ik u van dienst zijn? Goedemiddag. Goedemiddag. Kom kijken voor een auto. Dat kan. Zullen we even gaan zitten? Dat is een mooi wagentje. Opel Corsa Blitz Safira 2300. Maar, zoals hij daar staat, is hij wel een beetje kaal. Wat denken de heren van wat extraatjes? Oh, dat kan. Prima. Mooie lichtmetalen velgen en misschien een mooie hi-fi installatie, maar is dan wel een beetje duurder, maar dat zal voor de heren geen probleem zijn. Dat is voor ons geen probleem. Nee. En misschien een mooi sportstuurtje, buffellederen bekleding. Vol. Mooi toch? Ja. En hoe hadden de heren gedacht te betalen? Cash, Dynaclub, consumptiebonnen, American Express. Wij betalen met smartphone. De camera loopt, Rolf doet maar een keer de dossier en dan kun je het gebeuren. Het is een belachelijk idee. Hij steekt erop, ik doe maar dat iemand zo reageert. Nou, dat is op reageren. Ik wil heel lang stelen. We willen heel lang stelen. Ja, maar wacht maar. Let op. Er zit een motor in, hè. De motor zit erin. Er zit een motor in.
Shaki, dat is een belachelijk idee. Oké. Ja, ik heb me niks gezegd. Ik heb er niks Nee, dat was hier. Wat was ze eigenlijk doen? Dat doe ik stiekem op de achtergrond en de opendreis. Ja, doe dat. Draai diegene op op de achtergrond. Ja, maar je doet het niet meer op. Pak je hem aan je blokken. Ja, maar je doet het Pak niet ik meer dan op. wel, het was een stellig ook lekker. Ja, ja. Nee, helemaal niet. Echt niet weer voor die idee. Waar zit jouw vader? Mijn vader zit ook ergens. Oh, ja. Nu moet ik gaan. Ik moet naar vioolles. Doei. Ja, dat nog maar een keer of dit. Nooit meer moeten schrijven. Ja, joh. Jan, heb je toen nog slecht gefilmd of die je weer te goed als je het nog een keer wilt? Kan ik niet op je knieën staan? Maar dat is goed bij je, dat hoor je. Pietje, we zien een platte bandje. Zo'n Pietje. Ik heb weer een bocht in nog een beetje fietsen. We kunnen maar een keer uitfietsen met z'n drieën, zeg maar. Hey, show de meter op. Geef die pet terug. Handje maar. Hoe verkeerd op? Op sodemieteren. Op sodemieteren. Zo hè. Op sodemieteren. Nee, eerst had je wat. Had je wat? Op sodemieteren. Ja? Had je wat? Dan hebben ze toch niet serieus zo'n keer om het te sluiten. Eerst had je wat. Had je wat? Petje af, terugkeren. En dan de bandje. Op sodemieteren. Ja, dat. Kijk. Had je wat? En nu op sodemieteren. Oui, je t'aime. Moi non plus. Oh, mon amour. Comme la vague irrésolue. Je vais et je. Ja. Hier, je hebt er nog een paar. Oh, alles een keer iets met rieten. Zo, gas erop. Dat is ook veel gevolg. Je kunt er zo goed in doen. Juist. Hoe komt dit?
Hoe ik heb de sluitenstop gemaakt, jongen. Dat is toch niet benieuwd. Ik? Dat is toch fijn om vrouw te zien, trouwens. Mooie bloemen. Zijn die voor uw vrouw? Ja. Ruiken erg lekker. Camera loopt. Wat een mooie wagen. Het is een GT X87 506 Cabrio met injectie. Hoe? Ik heb verstand van auto's, hè, dus ik ben blind. Als ik zeg met die Mazura met injectie en dan zeg ik van met inspuiting en dan... Oh, maar ik vraag of het met injectie is. Oké, wacht. Ja, met injectie? Hoe weet u dat allemaal? Nou, ik werk in de autobranche. Ja, en zegt toe. Wat hem? De buurman doet het niet. Oh, daar. Nou. Anouk nog, hè? Elk jaar, hè? Elk jaar. Met hoge druk naar boete spuiten. Dat is geen motor met injectie. Dan word je in de buurt, hè? Losse tuigers. En wat moest je zelf nog doen? Alles aandraaien. Wat moet ik nog doen? Alles goed aandraaien. Alles. Misschien hebben we kies op de tennisbaan hebben we op en naar Os in de veld. Camera loopt, ja. Duw maar even aan. Camera loopt. Is het kaap? Ja. Kom maar, pak de rolstoel. Nou, hup. Hey, perfect. Oh, dat is goed. Yo! Kom op. Gas erop. Op. Wie is jongen? Matje. Stop. In de rolstoel zetten. Heel snel.